Nyunsu Sranang. Kenny B. onderscheiden in Suriname. Nieuwe raad van toezicht SLM lijkt politiek gestuurd, terwijl de regering nog altijd geen visie voor SLM heeft. Goudprijs naar $4.500. Suriname kan nu direct miljoenen verdienen met regulering. Openbaar Ministerie opent nieuw strafrechtelijk onderzoek naar ex-CBVS-governor Robert van Tricht. Heropening huisartsenspoedpost moet zorg dichterbij brengen en druk op SEH verlagen. Grote belangstelling Nederlanders voor ontmoeting met koningspaar tijdens staatsbezoek Suriname. Atompai en Sarju vormen nieuwe top melkcentrale NV. Ik overwoog vervroegde verkiezingen door coalitiespanningen, aldus voormalig president Chan Santokhi. Openbaar Ministerie 8 bewezen dat Vera strafbare handelingen pleegde. €540.000 aan achterstallige huurrekening voor loods ontdekt en 1 miljoen SRD aan computers verdwenen, zegt VWA-minister Misikaba. Minister Monorad, gevangenisterrein Santo Boma onrechtmatig uitgegeven. Kayadien vraagt PG onderzoek naar onbevoegde beslissingen en corruptie bij BBS. De bekende Surinaams-Nederlandse zanger Kenny B. De artiestennaam van Kenneth Bron is vandaag, samen met tal van andere verdienstelijke Surinamers, door president Jennifer Siemens onderscheiden in het kader van 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid van Suriname. Bron is door de Surinaamse regering benoemd tot commandeur in de ereorde van de Gele Ster. De nu 64-jarige artiest is in het verleden ook militair en vredesonderhandelaar geweest. In de jaren 80 diende hij in het Nationale Leger van Suriname, waaronder als politiek commissaris. Tussen 1989 en 1991 voerde hij vredesbesprekingen tussen de strijdende partijen in de Binnenlandse Oorlog. Sinds 1991 woont hij in Nederland en is hij zanger in de stijlen reggae en dancehall. Hij zong aanvankelijk in het Aukaans, Engels en Sranantongo. De artiest treedt op in Nederland en erbuiten, zoals in België, Duitsland, Finland, Hongarije, Griekenland en Suriname. Kenny B. behaalde in februari van dit jaar voor de 15e keer de nummer 1 positie bij Radio 10 Magic FM in Suriname met het nummer Low Key Guy. Een samenwerking met artiest Poke. Daarmee werd Kenny B. de artiest met de meeste nummer 1 hits bij het radiostation. De Surinaamse luchtvaartmaatschappij SLM verkeert nog altijd in zwaar weer. Hoewel een nieuwe raad van toezicht, RVT, is benoemd, ziet de personeelsbond weinig reden tot optimisme. De nieuwe regering heeft tot nu toe geen duidelijke visie gepresenteerd voor de toekomst van het bedrijf, zegt Marcia Klumper, voorzitter van de Bond Personeel Surinaamse Luchtvaartmaatschappij BPSLM. Volgens Klumper heeft de SLM dringend behoefte aan een heldere beleidsrichting, maar ontbreekt die volledig. Tot nu toe is er geen uitgesproken visie op wat de regering met de SLM wil. We weten niet welke richting we uitgaan, zegt ze. Een belangrijke observatie is dat de nieuwe regering al wel afstand heeft genomen van eerdere beleidslijnen, zonder een concreet alternatief te presenteren. Zo werd onder de nieuwe politieke leiding de cargovlucht stopgezet. Een beslissing die volgens onafhankelijke bronnen en branchekenners grote financiële gevolgen heeft gehad voor de luchtvaartmaatschappij. Deze ingreep staat echter los van Klumpers standpunten. Het is een constatering van de feitelijke beleidsontwikkeling. Bij de samenstelling van de nieuwe RVT valt volgens onderzoek op dat meerdere leden banden hebben met regeringspartijen. Glenda Heijkerk, kandidaat voor de NPS. Meredith Vitoli, dochter van ABO-P-leider Ronnie Brunswijk. Rildo Azeri, geleerd aan coalitiekringen. Henry Klaas, regeringsgezind profiel.
Marlon Telting wordt eveneens beschouwd als politiek gemandateerd, ondanks professioneler profiel. Hierdoor lijkt de RVT volgens kenners meer op een politieke afspiegeling dan op een onafhankelijk toezichtorgaan. Klumper benadrukt dat de bond niet verantwoordelijk is voor de koers van SLM. Wij kunnen adviseren, maar het is de staat die via de RVT het beleid bepaalt. En eerdere raden namen vaak alleen aan wat hen politiek goed uitkwam. De bond had een eerste kennismaking met de nieuwe RVT. Klumper waardeert de uitspraak van de president-commissaris dat hij eng aan no politiek mang, maar blijft voorzichtig. We beoordelen hen op hun prestaties. Laten we over een jaar zien wat er echt gebeurd is. Volgens de bond is het grootste gevaar voor SLM het gebrek aan een duidelijke regeringsvisie. Geen strategisch plan, geen helder rolprofiel voor SLM, geen structurele marktbenadering, geen uitgewerkt herstelplan. Wel losse ingrepen zonder overkoepelend beleid. Zonder visie is geen enkel bedrijf te redden, zegt Klumper. Het is aan de politieke leiding om te tonen dat zij begrijpen wat er nodig is. Het nieuws dat analisten van UBS hun goudprognose voor medio 2026 verhogen naar $4.500 per ounce. Tegen de achtergrond van de verslechterende fiscale vooruitzichten in de Verenigde Staten en geopolitieke onzekerheid biedt Suriname een onmiddellijke en historische financiële kans. Suriname is een significante goudproducent, maar de staat loopt enorme inkomsten mis door de grootschalige, illegale, kleinschalige mijnbouwpokken. Het merendeel van het goud uit deze informele sector verdwijnt ongezien de grens over, wat neerkomt op massale kapitaalvlucht. Met een goudprijs die dit jaar al met 60% is gestegen en de verwachting naar $4.500 te gaan, vertegenwoordigt elke niet gereguleerde ounce een direct en oplopend verlies van cruciale deviezen. De huidige regering heeft de urgentie om nu direct veel geld te verdienen door de goudsector snel en volledig te reguleren. Dit omvat de formalisatie van de kleinschalige sector, het verstrekken van licenties, het afdwingen van milieuregels en het aanscherpen van de controle op de goudexport. Het uitstel van regulering is met de verwachte prijs van $4.500 geen beleidskwestie meer, maar een financieel onverantwoord risico gezien de acute behoefte van de Surinaamse economie aan harde valuta. De verwachte consolidatiefase in de goudmarkt moet voor Suriname een tijd zijn van daadkrachtige regulering om maximaal te profiteren van de historisch hoge prijzen. Naar schatting is de kleinschalige goudwinning goed voor circa 20.000 kilogram goud per jaar, waarvan een aanzienlijk deel de legale kanalen omzeilt en ongecontroleerd het land verlaat. Verschillende bronnen, waaronder rapporten over de Surinaamse mijnbouwsector en internationale overzichten, bijvoorbeeld van de OAS of in relatie tot het Minamata-verdrag over kwikgebruik, geven aan dat ongeveer 2/3 van de totale goudproductie wordt gewonnen door de kleinschalige goudwinning. Voormalig governor van de Centrale Bank van Suriname, CBVS, Robert van Tricht, is door het Openbaar Ministerie, OM, het vervolgingsapparaat van de staat, opgeroepen als verdachte in een nieuw strafrechtelijk onderzoek. Hij moet zich op woensdag 26 november melden bij het kabinet van de rechtercommissaris. Volgens de dagvaarding wordt Van Tricht ervan verdacht te hebben gehandeld in strijd met wettelijke voorschriften, waaronder het aangaan van overeenkomsten ten behoeve of ten laste van de staat of een staatsinstelling, zoals opgenomen in artikel 13 van de Anticorruptiewet.
Daarnaast wordt hem verweten dat hij geld of geldzwaardig papier zou hebben verduisterd en zich schuldig zou hebben gemaakt aan oplichting, gepleegd door een ambtenaar die een bijzondere ambtsplicht heeft geschonden of misbruik heeft gemaakt van de macht en middelen die zijn functie hem bood. Van Tricht werd eerder in eerste aanleg veroordeeld voor zijn rol in de geruchtmakende zaak rond de Centrale Bank van Suriname. Hij vecht die veroordeling momenteel aan in hoger beroep. Dat hoger beroep bevindt zich in de afrondende fase. Van Tricht heeft inmiddels het laatste woord gevoerd, maar het Hof van Justitie heeft het onderzoek ter terechtzitting nog niet gesloten en moet nog tot een uitspraak komen. Volgens advocaat Merwin Dubois zou het nieuwe onderzoek betrekking hebben op de kasreserves die in 2019 in de periode dat Van Tricht gouverneur was, zijn gebruikt. Er zijn de afgelopen 5 jaar verschillende rapporten verschenen waaruit duidelijk blijkt dat er niets mis was met de kasreserves. Over de kwestie rond de kasreserves zegt Dubois benieuwd te zijn naar de basis van het gerechtelijk vooronderzoek. Geen enkele bevoegde instantie, zoals de Rekenkamer, heeft ooit geoordeeld dat het gebruik van de kasreserves onrechtmatig of ondoelmatig was. Zelfs niet in het jaarverslag van de Centrale Bank over die periode, aldus Dubois. Met de heropening van de NV Medhulp huisartsen spoedpost aan de Fred Derbystraat is in Paramaribo een nieuwe stap gezet om de vastgelopen zorgketen te ontlasten en patiënten sneller, dichter bij huis en tegen lagere kosten te helpen. De post, die op 20 november officieel werd geopend, is dagelijks 24 uur toegankelijk en biedt gratis zorg aan alle via het Staatsziekenfonds SZF verzekerde Surinamers. President Jennifer Simons herinnerde bij de opening aan de oorspronkelijke bedoeling van de huisartsenspoedposten het ontlasten van de spoedeisende hulp SEH. Door eerdere sluitingen kwam juist die SEH de afgelopen jaren zwaar onder druk te staan. We willen terug naar een situatie waarin mensen die 's avonds of in het weekend ziek worden terecht kunnen op een huisartsenpost, zodat zij niet onnodig naar de SEH hoeven, zei de president. Dat is beter voor de patiënt en voor het ziekenhuis. De nieuwe post is in de eerste plaats bedoeld voor SZF-verzekerden, die kosteloos worden geholpen. Particulier verzekerden blijven welkom, maar betalen voor de dienstverlening. Volgens minister André Mizikaba, Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, is deze opening slechts een eerste stap. We hopen medio december een tweede huisartsenspoedpost operationeel te hebben. We blijven werken aan een zorgsysteem dat stap voor stap wordt opgekrikt naar een aanvaardbaar niveau. De huisartsenpost werkt volgens een triagesysteem dat moet voorkomen dat patiënten onnodig doorstromen naar de SEH. Directeur Anand Doeki benadrukte dat patiënten tijdens kantooruren zoveel mogelijk hun eigen huisarts moeten bezoeken en alleen buiten die tijden naar de spoedpost moeten komen. We bepalen per geval of iemand hier behandeld kan worden, moet worden gestabiliseerd of moet worden verwezen naar de SEH, zei hij. Voor de personele bezetting wordt onder meer gebruik gemaakt van SZF-medewerkers, oproepkrachten en artsen die elders werkzaam zijn. We hebben een volledig 24/7 rooster gedekt. President Simons schetste de heropening als onderdeel van een bredere hersteloperatie binnen de gezondheidszorg. We zitten in een reparatiefase. Er is weinig geld, maar we moeten stap voor stap werken om de basiszorg weer op niveau te brengen. Met de heropening van deze eerste huisartsenspoedpost wil de regering de weg vrijmaken voor een zorgstructuur die burgers sneller helpt en ziekenhuizen ontlast. Een structurele verbetering ligt volgens de president niet van de ene op de andere dag voor de hand, maar begint bij dit soort concrete, functionele stappen.
Het bezoek van koning Willem-Alexander en koningin Maxima aan Suriname zorgt nu al voor een ware stormloop. De Nederlandse ambassade maakt bekend dat meer dan 1000 mensen zich hebben aangemeld voor de ontmoeting met de Nederlandse gemeenschap tijdens het staatsbezoek, 3 keer zoveel als er plekken beschikbaar zijn. De inschrijving voor de ontmoeting met het koningspaar stond open voor alle in Suriname woonachtige Nederlanders van 18 jaar en ouder, die zich voor 6 november konden registreren via een online formulier van Buitenlandse Zaken. De belangstelling was zo groot dat de ambassade zich genoodzaakt zag een loting te organiseren. Alleen de ingeloten gelukkigen ontvingen een uitnodiging per e-mail. Ik ben op staatsbezoek geweest naar Nederland. Ik ben ook ontvangen geworden door de koning. Daar hebben we bilaterale gesprekken gevoerd. En bij die bilaterale gesprekken, in feite zeggen men als je met de koning praat, maar is dat des konings, mag je dat niet naar buiten brengen. Maar goed, de Rijksvoorlichting heeft al bekendgemaakt dat die komt. Maar daar is de eerste uitnodiging achtergelaten voor de koning om naar Suriname te komen rond de onafhankelijkheid. 50 jaar onafhankelijkheid. Hou rekening met de periode. Het is niet daarvoor. De periode rond de onafhankelijkheid. Maar tegelijkertijd ook benadrukt, als je komt, besteed aandacht ook aan die gedeelde geschiedenis, waaronder slavernijverleden. Besteed ook aandacht daaraan. Daarna is die uitnodiging schriftelijk gestuurd geworden, zoals gebruikelijk is. Door tussenkomst van het ministerie van Buitenlandse, uiteraard getekend door de president, naar hem om naar Suriname te komen. Zijn eerste reactie was dat hij het graag wil doen, dat hij graag wil komen naar Suriname. Dus we hebben de koning niet uitgenodigd in een periode waar hij als president een stukje regeertermijn in feite de verantwoordelijkheid over een regeertermijn wat bewust gedaan kwam rond de viering van de onafhankelijkheid. Nou, de nieuwe regering komt, die pakt het op. En ik ben blij. Ik ben blij dat de nieuwe regering oppakt, ondanks, weet je, wat er allemaal in het verleden is gebeurd. Vergeet niet dat we meneer Balken in de gaten hebben hier zo. En we weten wat de NDP-regering gedaan heeft. Weggelopen vanuit het parlement. We hebben recentelijk meneer Rutte gehad. Weggelopen uit het parlement. Begrijp je? Dus ik ben blij dat men nu leiderschap toont in groter belang. Naar natie kijkt, maar ook naar de historie kijkt van verbondenheid, maar tegelijkertijd daarmee naar de toekomst. Alleen hoop ik dat er een goede agenda samengesteld wordt voor hernieuwde samenwerking. Dat er een goed programma komt waarbij de samenleving ook betrokken wordt. En tegelijkertijd gekeken wordt naar ook de gedeelde geschiedenis, met ook inachtneming van onze soevereiniteit. Wie geen bericht in zijn inbox aantrof, is automatisch uitgeloot en blijft dus noodgedwongen thuis. De ambassade laat er geen misverstand over bestaan. Over de uitkomst van de loting wordt niet gecorrespondeerd. Montje Atompai is formeel aangesteld als algemeen directeur van Melkcentrale NV. Hij was al president-commissaris, maar nam waar als directeur nadat de vorige topman, Devquemar Sitaram, op non-actief werd gesteld. Tot nieuwe president-commissaris is door de Algemene Vergadering van Aandeelhouders Anouska Sarju benoemd. Sitaram zit nog steeds in verzekering in de grootschalige fraudezaak bij het parastatale bedrijf. Het onderzoek, dat wordt uitgevoerd door de unit strafzaken van het politiebureau Herman E. Goeding, heeft inmiddels meerdere aanhoudingen opgeleverd. De zaak kwam aan het licht na een interne controle en een aangifte door het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Uit het voorlopige onderzoek blijkt dat sinds 2018 grote sommen geld uit de kas van het staatsbedrijf zijn verdwenen. De verduistering zou inmiddels zijn opgelopen tot ruim 17 miljoen Surinaamse dollar. Ex-president en VHP-voorzitter Chan Santokhi onthult dat hij tijdens zijn presidentschap op een bepaald moment serieus overwoog om vervroegde verkiezingen uit te schrijven. Dat plan deelde hij tijdens een besloten ontmoeting met zijn adviseurs en partijtop.
De aanhoudende spanningen binnen de coalitie hadden hem naar eigen zeggen genoeg doen krijgen van de situatie. Santokhi vertelt dat vicepresident Ronnie Brunswijk geregeld liet blijken de stekker eruit te willen trekken. Ik had elke week mijn eigen programma. Maar ook dat werd bekritiseerd. Waarom moet hij zo vaak komen? En toen hebben we gezegd, laten we het één keer per maand doen. Met een persconferentie. Nee, het moet vaker. Er is altijd een spanningsveld. Van wat jij wil als president. En wat adviseurs willen. Die in overleg zijn met de mediawereld. Je probeert het beste te vinden. Maar uiteindelijk, terwijl je het beste zoekt, zit die samenleving op informatie te wachten. Om uitleg te wachten. En ja, het was niet altijd makkelijk in die coalitie. In de coalitie. En ik ga het vandaag ook zeggen. Dat is een grote uitdaging voor mij geweest, die coalitie zelf. Om die in stand te houden. In die coalitie was er ook oppositie. In die coalitie werd er ook campagne tegen mij gewonnen. No, dit beleid aan of min, of eng, of chan. Min, de eens beleid is. Dus ook dat speelt. Waardoor in de samenleving ook een gevoel ontstaat. Van een regering, er zijn 2 regeringen. Ja. Er zijn 2 presidenten. Die dingen hebben ook meegespeeld. In een soort verkeerde perceptie van de samenleving naar de regering toe. Maar nogmaals, er zijn issues geweest van de coalitie. We hebben momenten gehad, ja, dat kan je vandaag zeggen, dat ik als partij bijeen ben gekomen met mijn toppers, met mijn adviseurs. Voor mij is het genoeg. Voor mij is het genoeg. Als het zo door moet gaan, want meer dat is die hartstekker. Wel, Mino wacht die op je hartstekker, dan meer hartstekker. Dan laten we naar die vervroegde verkiezing gaan. Die dingen hebben we ook intern besproken. Maar ja, als je dat doet, wat hebben we dan? Wat is alternatief? Je bent midden in een hervormingsprogramma. Je bent midden in een internationale samenwerking. Toon leiderschap. Ga praten. Ga overleg voeren. Vraagt u aan meneer Ronnie Brunswijk, toen vicepresident. We hebben ons dagen teruggetrokken. Dagen teruggetrokken. Uren per dag. Wat willen we van het land hebben? Dat ik daar in een regeringsraadvergadering leid. En plotseling staat een deel van de coalitie op en ze gaan weg. Ja, dat weet u niet. Dat weet de samenleving niet. Ze staan op en gaan weg. Ja. Begrijp je? Dus daarmee zat ik. Ja, ik heb uiteindelijk leiderschap getoond. Veel praten. Veel uitleg. Toch? En de laatste keer toen ik met de ABOP leiding sprak. Dat was toen ik het besluit ook met VHP-bestuur kenbaar moest maken. Luister. We gaan niet meer praten over een of andere mogelijke coalitie met VHP, nee. We stoppen hiermee, ABOP bedankt. En toen heeft de heer Brunswijk gezegd, Asandisi moest bij doen, Alawiki, Zdonga bestuur voor VHP, Zdonga bestuur voor ABOP, voor TAK. Want nu zijn we eindelijk als 2 besturen. Dus inderdaad, we kijken terug, we zien dat het inderdaad nodig was. We hebben het niet gedaan, we hebben te veel bilateraal gehouden. Lesson learned, te leren trekken. Maar ja, die coalitie was inderdaad ook een uitdaging. Dus je moest hier die coalitie in stand houden. Tweede was namelijk, je bent voorzitter van die VHP. Ik heb begrepen dat je daar straks nog op. Als je president bent, ja, dan gaat dat ook ten koste van die partijen. Daar moet je een goede vervanging hebben. Daar moet je een goede vervangende leiding hebben, vervangend bestuur hebben. Partij wordt door, want Tjana bent druk dat Kohip en Jaso. Dat is ook niet geweest. Dat is ook niet geweest. Waardoor je beide dingen goed moest gaan balanceren. En het allergrootste is namelijk simpelweg uitleggen in de talen van de bevolking, begrijpelijke taal. Toch? Ik kan me nog heugen dat mevrouw premier Mia Motley, zij is een goede vriendin van me. Ik ken haar vanaf toen ik minister was. Toen was zij AG, Attorney General van Barbados, ook een minister. Vanaf daar. En zij was bezig met een zwaar IMF-programma. Dus toen dacht ik aan eindelijk luisteren, hoe is jouw ervaring? Ik zei, Jan, my friend, I'll tell you one thing. With the IMF-programma, sure, you will do one thing. Keep your people very close to you. Keep your people very close to you. Tell them, explain to them. Uitleg, ga, zit. Ja, dat is bij ons niet zo goed gelukt. Maar goed, zij heeft een homogene samenleving daar. Ik heb hier een diversiteit, waar ook verschillen zijn in inzichten, waar ook verschillen zijn in etniciteit, waar ook verschillen zijn in empathie en sympathie, waar ook personen zijn die van je houden en personen die niet van je houden, zijn personen die je haten. Het is een heel andere mix.
Dus hier moet je inderdaad een goede balans in te maken. Maar ik denk, als iedereen, de hele coalitie, all hands on deck, in eenheid, geen oppositie voeren in de coalitie, collectief die boodschap gebracht had van onze hervormingen en waarom van die maatregelen en hoe lang gaat het duren en wat voor impact dat gaat hebben en dat we toch allemaal vooruit zullen komen at the end, dat het heel anders sowieso zijn. Volgens Santokhi waren de problemen zo ernstig dat het veel inspanning kostte om de coalitie bijeen te houden. Verder erkent hij dat de communicatie richting de samenleving tekortschietend was. Indien de coalitie als eenheid naar buiten had getreden, zouden volgens hem veel problemen voorkomen zijn. Santokhi geeft tot slot toe dat er in de regering fouten zijn gemaakt, maar benadrukt dat hij belangrijke lessen heeft getrokken uit wat er misging. Het Openbaar Ministerie, OM, heeft op 18 november 2025 tijdens de zitting van de krijgsraad gerequireerd in de strafzaak tegen Danielle Veyra, voormalig directeur van het Directoraat Nationale Veiligheid, DNV. Op grond van de bewijsmiddelen in de strafdossiers acht het OM bewezen dat de verdachte zich schuldig heeft gemaakt aan medeplegen van diefstal met geweldpleging, medeplegen van gijzeling, medeplegen van huisvredebreuk en het structureel afgeven van vuurwapens aan onbevoegden. Het OM heeft een onvoorwaardelijke gevangenisstraf van 9 jaren onder aftrek en met bevel tot gevangenneming geëist. In de nacht van 15 op 16 april 2020 drongen meerdere gemaskerde en gewapende mannen de woning van Rodney Cairo binnen, bonden hem vast en beroofden hem van zijn vrijheid. Zij namen daarbij verschillende persoonlijke goederen mee, waaronder mobiele telefoons, een legitimatiebewijs en een notitieboekje. Het doel was volgens het OM te verhinderen dat het slachtoffer informatie over de verdachte naar buiten zou brengen. Tijdens de gebeurtenis arriveerden politie-eenheden ter plaatse. Zij trokken zich echter terug nadat was medegedeeld dat het om een operatie van DNV zou gaan. Hierdoor konden de gewapende mannen hun handelingen voortzetten en de locatie verlaten. Uit het dossier blijkt dat de verdachte zelf een actieve rol speelde in de communicatie richting de politie, wat heeft bijgedragen aan deze terugtrekking. Daarnaast blijkt uit de strafdossiers dat binnen DNV vuurwapens en wapenpassen zijn verstrekt aan personen die geen lid waren van de organisatie en daartoe niet bevoegd waren. Getuigen verklaren dat deze verstrekking uitsluitend kon plaatsvinden met autorisatie van de directeur. Het onbevoegd verstrekken van wapens brengt volgens het OM ernstige risico's voor de veiligheid in de samenleving met zich mee. Op basis van de ernst van de feiten, de omstandigheden waaronder deze zijn gepleegd, het risico voor de samenleving door onbevoegd wapenbezit en het misbruik van positie, komt het OM tot de eis van 9 jaar gevangenisstraf. Verder heeft het OM gevorderd dat diverse vuurwapens, munitie, wapenpassen en documenten aan het verkeer worden onttrokken, dat wapenkoffers verbeurd worden verklaard en dat een zebraprinter en systeemkast worden teruggegeven aan DNV. In een samenhangende zaak is medeverdachte MI eerder door de kantonrechter veroordeeld tot een gevangenisstraf van 6 jaren onder aftrek. Deze veroordeling maakt onderdeel uit van hetzelfde feitencomplex waarvan de zaak tegen Veyra deel uitmaakt. Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, VWA, heeft Maalti Sarju, voormalig directeur bij het bedrijf Geneesmiddelenvoorziening Suriname, BGVS, ervan beschuldigd buiten haar procuratiebevoegdheid te hebben gehandeld.
Dit door medische verbruiksartikelen ter waarde van 1,1 miljoen Amerikaanse dollars, omgerekend 40 miljoen SRD, aan te schaffen en in een gehuurde loods in Paramaribo Noord voor 3000 Amerikaanse dollars per maand te plaatsen. Het ministerie heeft deze loods recent ontdekt en moet achterstallige huurbedragen van ongeveer 3 jaar betalen. Medische verbruiksartikelen die gekocht zijn door de toenmalige directeur, mevrouw Sarju, buiten haar procuratiebevoegdheid van €50.000. Zij kocht medische verbruiksartikelen ter waarde van 1,1 miljoen Amerikaanse dollars, omgerekend 40 miljoen SRD, uit India zonder een duidelijk onderbouwd behoefteonderzoek en zonder medeweten van de RVC van het bedrijf, zei Mizikaba woensdag voor aanvang van de Raad van Ministers vergadering. Jullie zijn vandaag hier uitgenodigd door minister Mizikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid met betrekking tot wat er geconstateerd is sinds mijn aantreden als waarnemend directeur. Achter mij zien jullie een lood staan vol items. En deze items zijn inmiddels ook al vervallen. En is ook aangegeven, waarde hiervan is rond de 1 miljoen US$. In onze magazijn van BGVS hebben we nog ook een aantal items die vervallen liggen. En alles opgeteld kom je op een 1,3 miljoen US$ aan vervallen items. Dat is echt kapitaalvernietiging. Moet gezegd worden, als je kijkt naar de items hierachter, is een volle loods. En zou je afvragen van waarom ze in principe vervallen zijn en niet verstrekt zijn aan de desbetreffende instanties. Ja, er zijn redenen hiervoor aangegeven door personeel van BGVS. Enkele van ze zijn dus te veel aangeschaft, boven de jaarverbruiken. Medicamenten die een korte vervaldatum hadden. En er zijn een heleboel zaken die aangekaart kunnen worden hierover, hoor. Ook moet vermeld worden dat er specifiek is gewerkt met een of ander bedrijf. Het is ook al genoemd in de media, is TMS. En TMS heeft inmiddels ook al MVA's aangeleverd ter waarde van 1,1 miljoen US$. Moet ik aangeven, alle items, 7 containers, alle items sedert begin februari 2025 liggen nog in onze magazijnen. Dus waarom zijn de items aangeschaft? En waarom is er specifiek gewerkt met TMS? Dat is nog een vraag. Als er geen vraag naar is, naar de MVA's, waarom zou je dan zulke grote hoeveelheden moeten importeren? Ik heb sinds mijn aantreden, kort, heb ik iemand aangesteld die een gedetailleerd onderzoek voor mij zal doen met betrekking tot alle misstanden. Er zijn heel veel zaken waarbij we kunnen zeggen van het kon anders, is mismanagement geweest, is het misschien incompetentie van de leiding, vorige leiding, van mijn voorganger of dergelijks. Maar hierover zullen we nog, geef me nog 2 tot 3 weekjes en dan kom ik met een rapport, gedetailleerd rapport. Het zal eerst gedeeld worden met min VG, Welzijn en Arbeid. Vervolgens zullen jullie dus dan op de hoogte gesteld worden hierover. Er zijn ook nog medicamenten aangeschaft. Als ik het goed heb, in de miljoenen US$, die we momenteel nog niet in onze magazijn hebben. Wat wij hadden gekregen een tijdje terug waren medicamenten vanuit India. Waarbij er gezegd kan worden dat er ook vervallen items, geen vervallen items, maar afgekeurde items daar tussen lagen. Dus je moet je voorstellen, je bent bezig met een inkoop van medicamenten. En wanneer je het hier in Suriname krijgt, wanneer je testen uitvoert, zijn de medicamenten afgekeurd. Deze medische verbruiksartikelen in de loods zijn bovendien vervallen.
De aankopen zijn volgens Mizikaba gedaan bij een lokaal ingeschreven bedrijf dat bestaat uit een leeg kantoor met 2 bureaus en enkele stoelen. Ditzelfde bedrijf met leeg kantoor heeft ook een contract bij het Munkra Medisch Centrum MMC in Nikkeri en het streekziekenhuis Wanika. VHP-parlementariër Ashish Kumar Gayadin heeft procureur-generaal Garcia Paragsingh in een brief verzocht een strafrechtelijk onderzoek te starten naar vermeende onregelmatigheden bij recente bevorderingen binnen de Beveiligings- en Bijstandsdienst Suriname, BBS. Volgens Gayadin zijn er ernstige aanwijzingen dat wettelijke voorschriften zijn geschonden, besluiten onbevoegd zijn genomen en mogelijk sprake is van corruptieve handelingen. Het verzoek van de parlementariër is gebaseerd op een uitvoerig schrijven van 3 beveiligingsinspecteurs eerste klasse, die al sinds september tevergeefs proberen de kwestie onder de aandacht van de bevoegde autoriteiten te brengen, omdat volgens hen geen enkele instantie bereid is geweest actie te ondernemen, ziet Gayadin het als zijn verantwoordelijkheid de zaak formeel onder aandacht van het Openbaar Ministerie te brengen. De inspecteurs stellen dat 2 functionarissen in mei 2025 zijn bevorderd zonder dat zij ooit de vereiste rangen van beveiligingsinspecteur 3e en 2e klasse hebben doorlopen. Daarmee zouden de bevorderingen in strijd zijn met artikel 17 van het reglement BBS, waarin de loopbaanvereisten zijn vastgelegd. Daarnaast zou het besluit niet zijn voorzien van het wettelijk verplichte oordeel van de president van de Republiek Suriname, wat volgens Gayadin duidt op onbevoegd genomen besluiten. Gayadin vraagt de procureur-generaal om onder andere de totstandkoming van de beschikkingen JP 25004154 en JP 25104150 te onderzoeken, na te gaan of artikel 13 van de anticorruptiewet is overtreden, vast te stellen of een intern onderzoek bewust is tegengehouden en zo nodig passende maatregelen te treffen. Een groot deel van het terrein waarop het huis van bewaring Santo Boma staat, blijkt te zijn uitgegeven. Dat maakte minister Harish Monorat van Justitie en Politie woensdag bekend tegenover journalisten voorafgaand aan de vergadering van de Raad van Ministers. Volgens de minister beslaat het gebied ongeveer 50 hectare, maar al op circa 150 meter van de gevangenis zouden percelen zijn uitgegeven. Ik heb hierover mijn beklag gedaan bij de president en ik hoop dat dit terrein voorkomt op de lijst van onrechtmatig uitgegeven percelen, aldus Monorat. Ondanks zijn klacht ziet hij dat er inmiddels woningen worden gebouwd op gronden die functioneel tot de gevangenis behoren. Dit gebied had moeten dienen als resocialisatiezone voor gedetineerden. Hier hadden activiteiten kunnen plaatsvinden om te voorkomen dat mensen geestelijk instorten tijdens hun detentie, zegt de minister. Hij noemt het ernstig dat deze ruimte verloren is gegaan.